En het schoonheidsideaal en de obsessie. Heb je dat niet meegekregen? Zal ik mijn lippen laten doen? Ik ga namelijk een geheime filler laten verwijderen. We zien hier nog een klein beetje filler zitten. Nou, dat is een beetje gemeen hoor. Komt-ie. Ik ben door jou wel anders naar mijn uiterlijk gaan kijken. Hoe anders dan? Heel erg leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering over het schrijfproces van mijn boek. In deze video wil ik het gaan hebben over uiterlijke schoonheid en het schoonheidsideaal en de obsessie waar heel veel mensen last van hebben. Als jong meisje wilde ik al heel erg graag mooi zijn. Ik kan me niet anders herinneren dan dat ik dat bewustzijn had. En nou, tijdens mijn puberteit kreeg ik een eetstoornis, anorexia. En dat was in de tijd dat heel dun in de mode was. Ik heb ook nog wat modellenwerk gedaan in die tussentijd, dus ik werd heel erg geconfronteerd met hoe magerder, hoe beter. Dat werd heel erg bevestigd. Dat was toen dus al een obsessie en nou ja, later ben ik daar dus wel van gaan herstellen, maar dat heeft wel toen al sporen nagelaten natuurlijk. En ik heb ook een aantal jaar als PR-medewerker voor verschillende cosmetische klinieken gewerkt, gewoon omdat ik het toch ook een heel intrigerend onderwerp vind, schoonheid. En ook de maakbaarheid. Maar ook tegelijkertijd dat die lat steeds hoger wordt gelegd. Daar wil ik het in deze video in ieder geval verder over hebben. Dus dat gaan we doen. Maar nu eerst ga ik naar de manueel therapeut. Want ik heb al dagen weken al zo'n last van mijn arm. Ik denk echt RSI van het type. Ik ga opschieten, want ik moet nog schrappen ook trouwens. Sommige dingen lijken verankerd in elk spiegelbeeld. Terwijl ze een ander misschien niet eens opvallen. Zelfs toen ik volwassen was en geen eetstoornis meer had, bleef het me achtervolgen. Stond er van alles niet goed in mijn rug. Voordeel is dat ik nu even niet hoef te schrijven, want het manuscript ligt bij de drukker. Had ik dat verteld trouwens? En ondertussen zijn we wel bezig met de promotie alvast, want dat moet je dus een beetje vooruit, moet je daarin werken. Maar ik wou het nog heel eventjes hebben dus over schoonheid, want het is natuurlijk zo'n ontzettend groot onderwerp dat ik daar een apart boek over zou kunnen schrijven. Maar wat ik vooral heel erg opvallend vind, dat is in deze tijd waarin we nu leven, daarin is schoonheid dus iets ethisch geworden. En dat betekent dat we dus denken dat we een beter mens zijn als we er zo mooi mogelijk uitzien. Opvallend is ook dat we eigenlijk objectief gezien mooier zijn geworden dan een aantal decennia geleden. Onder andere gewoon doordat we rechte tanden hebben en betere verzorgingsproducten. En ook natuurlijk omdat je makkelijker iets kan laten doen aan je uiterlijk. Maar weer anderzijds is schoonheid zo subjectief. En uiteindelijk zegt het helemaal niks over wie je bent. En dat is gewoon het verwrongen eraan. En wat gewoon niet meehelpt is social media en al die plaatjes, al die gefotoshopte foto's. Toch denk je dat iemand er echt zo uitziet. En dat is gewoon niet zo. En ik zou heel erg graag van jou horen. Hoe belangrijk is jouw uiterlijk voor je? Bewust of misschien wel onbewust. Hoeveel ben je ermee bezig en hoe ver zou je eventueel gaan om jezelf mooier te voelen? Waar vrouwen begin 20e eeuw voornamelijk streefden naar zaken zoals een betere echtgenote of moeder worden, gaat het nu vooral over ons voorkomen als uitdrukking van wie we zijn. We willen afvallen, meer spieren kweken, een gladdere huid, minder rimpels, rondere billen en een strakkere taille. Want daarmee denken we een beter mens te worden. Die zit hier toevallig even met Lint te FaceTime en bij te praten. En ze vertelt net dat ze de rimpels mooi vindt. Ja, als ik zeg maar lach, heb ik wel hier die rimpels hier. Wow, dat zijn gewoon de tekenen dat ik ouder word. En ik heb gewoon überhaupt heel veel zin om 30 te worden. En ik merk ook steeds meer hier die kraaienpootjes en... Ja, dat vind ik gewoon karakter. Ik denk dat ik, omdat ik zo speels en jong en jeugdig ben als karakter... Ja, klopt. Ja. Denk ik dat ik er überhaupt altijd jong blijf uitzien, omdat ik gewoon jong doe. Ja. Als ik dan die tips krijg, kan ik me daar überhaupt gewoon niet druk om maken. Want... Ja. En dan voel je echt van, je bent inderdaad echt zo jong als je je voelt. Jij zou niet voor schoonheid iets laten doen aan je gezicht? Nou, wat ik alleen zou laten doen aan mijn gezicht... Maar dat is niet echt zoiets als botox of dat soort dingen. Maar ik heb dus, dat heeft trouwens ook niet zo heel veel met schoonheid te maken. Maar ik heb dus allemaal ik heb best wel veel beharing dingen. Dus dat is toch het enige wat ik zou doen aan mijn gezicht. Maar verder ook qua beharing en alles. Ja, ik laat het natuurlijk überhaupt lekker gewoon groeien. Ja, ja, ja. En ik ben wel heel erg van de natural
ja, van het natuurlijke. Ja, want wij hebben het wel eens eerder over gehad. Toen had ik het laten doen en toen wist jij dat nog niet eens. Maar toen reageerde je nog van dat je het nog ook nog overwoog. Dat je het misschien wel wilde. Overwoog ik het? Hoe zit het bij jou, die lipstick? Ik gebruik geen lipstick meer. Ik denk dat je wel goed staat. Ik durf niet meer zo goed. Ik heb heel veel kritiek gehad op mijn lippen. Wat dan? Heb je dat niet meegekregen? Dat ik mijn lippen laten doen? Gedaan. Oh my god, wat is dit? I love it. Dit is zo mooi. Ik zou het ook heel graag willen. Jij hebt echt niet. Nee, ik heb het ook niet nodig, maar ik zou wel gewoon mijn bovenlip. Als je het doet, moet je echt bij een hele goede arts doen. Ik kan nu niet stoppen om naar je lippen te kijken. Ik vind het zo mooi. Waar? Het is nu gelukkig minder, maar het was te veel. Ik vond het ook te heftig. Maar het zijn dus fillers. Ja. Maar je weet nooit hoe het uitpakt. En ik trek heel veel vocht aan. Ik trek ook heel veel vocht aan. Ja, ik ben constant nat. Mensen denken dat je alles laat doen. Je verandert heel veel in je gezicht. Ja. Je mond doet alles. Dus ik dacht dat ik ook mijn wangen had laten doen. Dat is niet zo. Ik had echt alleen mijn mond. Ik zou het echt niet van jou verwachten. Dat is natuurlijk waar ik voor strijd. Ik strijd gewoon voor vrouwen die hun eigen keuze moeten hebben. Om hoe ze hun lichaam ook willen... Ja. willen vertonen. Of dat nou met make-up of zonder make-up, of met fillers of zonder fillers, of met okselhaar of zonder okselhaar. Ja. Dat maakt allemaal niet uit. Als het maar echt, echt, echt je eigen keuze is en dat je het niet doet omdat je het gevoel hebt dat je er anders niet bij hoort. Ja. Het is precies zoals Linda zegt. Ik had het niet beter kunnen verwoorden. Ik heb voor mezelf wel de afspraak dat ik niks ingrijpends of blijvends wil laten veranderen aan mijn gezicht. Dus... een aantal jaar geleden was ik bijvoorbeeld super onzeker over mijn neus. En heb ik wel eens een consult gevraagd omdat ik misschien wat aan mijn neus wilde laten doen. Maar zij heeft het me toen heel erg sterk afgeraden. Omdat ik gewoon eigenlijk ook afging op plaatjes die ik voorbij zag komen. Dat ik dacht, ja, ik wil een meer mainstream neus. Maar waarom eigenlijk? Waarom is dat nou beter? Het is ook juist goed om je persoonlijke features gewoon... in ere te houden, zodat we ook niet allemaal op elkaar gaan lijken. Omdat we dus allemaal datzelfde ideaalplaatje hebben. Soort van net op tijd in de auto. Goedemorgen. Ik ga naar Rotterdam en ik denk ineens, waarom film ik het eigenlijk niet gewoon? Ik ga namelijk een... geheime filler laten verwijderen. Ik heb ooit in 2014, kan je nagaan, toen had ik best wel diepe kringen onder mijn ogen. Ook omdat ik gewoon veel te licht was, laten we wel wezen. En toen, voordat ik ging trouwen, dacht ik van joh, ik laat dat opvullen. Dus ik heb toen destijds een traangoot filler genomen hier. Het was een tijdelijke filler, dus dat verdwijnt gewoon op een gegeven moment. Maar ik zie gewoon af en toe bij mezelf nu in bepaald licht dat ik hier een bult heb. En toen ben ik dus daarmee teruggegaan naar de kliniek, Van Rosmalen Kliniek. En toen hebben ze met een echo gekeken van ja, zit die filler er misschien nog? En die zit er nog. En die zorgt dus gewoon voor een bult of een soort schaduw hier die ik... Ja, die gewoon, dat het gewoon een beetje ingekapseld is of zo, denk ik. Dus nou ja, dat ga ik nu laten verwijderen. Ja, dus ik heb het één keer gedaan en het is gewoon 8 jaar lang blijven zitten bij mij. Ik reageer daar heftig op. Ik dacht, ach ja, waarom vertel ik het eigenlijk niet? Waarom zou ik daar nou geheimzinnig over doen? Ondertussen neemt de druk om mooi te zijn alleen maar toe. Evenals de onontbeerlijke hulp van de cosmetische industrie. Vooral sinds de coronacrisis lijkt het booming business. Door iets wat inmiddels het Zoom-effect wordt genoemd. Door het vele videobellen wordt iedereen constant met zijn of haar eigen gezicht geconfronteerd. Weet je, dan heb ik dus geen filler meer onder mijn ogen. En dan is het weg. In ieder geval wat minder. Ja, ja. Ja. Nou, dan gaan we eens even traag kijken. Kijk eerst in de ene richting. Zit een beetje onder de gel. Maar niet uit. Kijk maar een beetje omhoog. Het bot. Oh, dat is het bot. En dit zijn de huidlagen van diep naar oppervlakkig. En we zien hier nog een klein beetje filler zitten, wat wel aan de juiste laag ligt. Oh, ja. Op het bot waar het ook hoort te liggen. Oh. En dat kleine beetje kan nog soms wel wat vocht aantrekken, waardoor het dus een soort een beetje puffy uit gaat zien. Waardoor je een vochtballetje krijgt. Dus we gaan dat kleine beetje daarvoor je oplossen. Ja, ik voel hem hier heel duidelijk zitten ook. Nou, is een beetje gemeen hoor. Komt-ie.
Die ook een beetje het vocht uit de filler. Zo, voel ik nog even. Ja. Dan kijk ik even of het voldoende is. Ik vind hier nog een klein beetje drukker, dus ik geef je nog een klein beetje. Hartstikke bedankt. Ja, ja. Ja, leuk dat, dat ik je mag filmen. Ja. Ik had het net over mijn neus. Dat ik dat eigenlijk dat ik het zo goed vind dat jij niet overbehandelt. Oh! Ja, ja. Daar ben ik nu heel blij om. Dat je, dat je toen zei, dat moet je niet doen. Dat vind ik heel goed aan deze kliniek. Ja. Zelf zie je het op een gegeven moment niet meer zo als dat anderen naar jou kijken. En dan kan je een beetje in de val trappen van iets waar je dan zelf te veel focus op hebt. Ja, zeker, zeker. Ik ben bij de Kralingse Plas. Ik ga even lopen met mijn moeder. Het is net een echt bos, mam. Ik ben hier nog nooit geweest, in dit deel van het Kralingse Bos. Wanneer vind jij iemand mooi? Of wat maakt iemand mooi? Als iemand leuk is. Aardig? Vriendelijk? Ja, maar dan maakt iemand zijn uiterlijk mooi? Ja, dat maakt niet uit. Ja, dat vind ik. Ja, ja zo. Sorry. Hoezo, sorry? Ja, ik zie uiterlijk niet. Dat zie ik niet. Zo simpel is het. Maak jij zorgen om je eigen uiterlijk? Nee, niet meer. Nee, dat is wel een proces, hè? Ja, proces. Zeker. Ik wist dat ik er toch niks meer aan kon doen. Kom nog wel bij jou, joh. Beauty is in the eyes of the beholder, zeggen ze. En dat geldt ook voor je eigen spiegelbeeld. Wat blijkbaar voor veel mensen precies het probleem is. Nou, een paar uur verder en helemaal nergens last van. Alles oké. Okay. Het was dus gewoon een prikje met een soort oplosmiddel. Want de filler is gemaakt van hyaluronzuur. En het is een lichaams-eigen stof en dat lost dus ook op een gegeven moment gewoon vanzelf op. Nou ja, nu is het weg. Dus ik hoop dat die schaduw hier weg is. En verder ben ik wel gewoon oké of zo nu met mijn uiterlijk. Of op het moment dat ik ga tobben over mijn uiterlijk, betekent het meestal dat er andere spanningen zijn. Dus het is een beetje hoe ik omga met mijn spanningen. En dat had ik met een eetstoornis, dus ja, dan ging ik obsederen over mijn gewicht. En nu merk ik het soms dat ik in de spiegel ga kijken van, oh, zie ik rimpels of zie ik vlekjes of dit en dat. En dan, als ik dat merk, denk ik nu van, oké, wacht even. Ik focus me nu op mijn uiterlijk, maar er is innerlijk iets waar ik me druk om maak. Dus zover ben ik dus nu. En ik had even een soort van piek dat ik me er drukker om maakte. En dat was toen ik meer op YouTube ging plaatsen. En dat is echt het nadeel als je dus jezelf veel filmt, als je veel te zien bent en als mensen gaan reageren. En in die periode werkte ik dus voor die klinieken en toen wilde ik dat, dus mijn lippen, dat wilde ik gewoon eens proberen. Het stomme is, ik vond het zelf wel gewoon leuk, of ik vond het wel leuk, wel mooi, soort van. Maar ik werd er zo onzeker van, omdat het dus iedereen natuurlijk opviel. En iedereen ging dus denken dat ik van alles had laten doen aan mijn gezicht. Die kant wil ik dus ook niet meer op, merk ik. Want ik kan het zelf gewoon niet zo goed handelen. Nu richt ik me wel heel erg op hele goede huidverzorging. En ook daarom ga ik dus naar de Verrosmalenkliniek. En ik ben dus niet gesponsord, maar gewoon mijn... Ja, ik heb zelf gewoon heel veel affiniteit met die kliniek en met die mensen daar, omdat ik ze gewoon zo goed vind en ook heel integer. Dat je dus gewoon een gesprek kan hebben met een arts, dus over je onzekerheden kan praten, dat maakt je super kwetsbaar. En dan, als je dan te horen krijgt van, joh, je ziet er gewoon hartstikke goed uit, ik zou daar niks aan doen, dan geeft dat ook wel wat rust. Een leuk uiterlijk is mooi meegenomen, maar ik ben er echt van overtuigd dat als je gelukkig bent, dat je er dan op je mooist uitziet, want dan straal je dat uit. En charisma is alles. Dat is veel belangrijker dan een kaarsrechte neus of een hele volle mond of geen rimpels. Dus ja, dat is wel echt op het punt waar ik nu gelukkig ben. Maar neem niet weg dat iedereen ook wel eens onzeker is over zijn uiterlijk. Ondanks een gavere huid door betere verzorging en een mooier gebit, geeft de gemiddelde Nederlander zichzelf op het gebied van schoonheid nog steeds slechts een krappe voldoende. En dat terwijl ons uiterlijk van steeds grotere betekenis is geworden. En jij? Nou ja, fotograaf dus zo. Ik weet weer niet wat ik aan moet. Niks. Mijn moeder die vond dat ik gewoon niks aan moet.
Hallo! Het is vandaag donderdag, niet dat dat uitmaakt voor jou. Maar ik kreeg zo'n fotograaf op bezoek. Want voor mijn boek mocht ik een essay schrijven over mijn boek. Ze sturen nu een fotograaf. En ik ben nog aan het besluiten wat ik nou aan moet. Ik weet het niet. Ik denk dit. Het gaat wel heel goed met de promotie, want ik ben heel blij. Want ik sta ook al in de flair met een voorpublicatie van het boek. Oh, het is echt heel gaaf. En toevallig gaat dit dus ook over schoonheid. Of over schoonheidsidealen en mijn eerste kennismaking met de modellenwereld. Dat was niet best. Maar het is echt heel groot. Ze hebben echt gewoon, ja, het overgrote gedeelte van het hoofdstuk hebben ze gewoon gedrukt. En ik sta ook nog in Elle. Ja, het is een hele kleine rubriek, maar ik vond het wel heel erg leuk. Want ik mocht mijn 5 favoriete boeken doorgeven. En ze hebben mijn boek er ook bij gezet. Dat was niet mijn favoriete boek. Sowieso niet toen ik het nog 600 keer moest nalezen. Ik kan het echt niet meer zien nu. Ik denk dat ik me hier wat prettiger in voel om de een of andere reden. Ik weet het niet. Laat ik dit maar doen. Wel print. Ik word er toch nog steeds onzeker van hoor. Ik ben er ook heel erg goed in om echt vreselijk gezichten te trekken op de foto. Want dan denk ik dat het... Als ik ga poseren gaat het mis. En heb ik eigenlijk... Kijk, heb ik geen lippenstift op de tanden. Nee, ik weet het niet. Make-up ben ik ook niet goed in. Ik heb maar wat gedaan. Waarschijnlijk te veel. Ik ga mijn best doen. Ik ben benieuwd. We koppelen iemands uiterlijk in toenemende mate aan iemands innerlijk. Alsof mooie mensen ook een mooier karakter hebben. Onzin natuurlijk. Maar blijkbaar doen we er allemaal in meerdere of mindere mate aan mee. Hey boy. Zit ik ook daar boven? Zit ik met die vent op de telefoon? Ja. Hoor ik denk toen komt hij boven. Dus ik smeet de deur dicht. Zie ik zo dat pootje zo. Echt? Ja, dan ging ik alleen maar keihard. Ik heb hem naar buiten gepleurd. Hoorde ik hem boven door de badkamer, hoorde ik de hele tijd. Helemaal gek van de beest. Ja, van jou, ik word helemaal gek van jou. Ja, maar Toby die heeft dat ook, maar ja, die is niet doof. Maar die gaat ook heel erg zitten malen als ik aan de lijn zit. Ja, dat is heel lief. Ja, hij is echt heel lief. Ik heb gewoon heel veel aandacht nodig. Mm-hmm. Jij ook? Vond je van de foto's, moest ik even vragen. Ja, ik vind ze mooi. Spaar vond ik minder. Kijk je dan helemaal suf? Hoe belangrijk vind je uiterlijk, Mels? Niet, dat zie je toch? Anders zal ik jou toch niet zien. Ik ben door jou wel anders naar mijn uiterlijk gaan kijken. Hoe anders dan? Je zegt wel heel vaak dat je me mooi vindt, dus ik ben wel iets zelfverzekerder geworden. Is dat zo? Je zegt ook altijd de mooiste. Ja, dat is toch zo? Het is toch lekker zo? Oh ja, weet je wat ik trouwens zo grappig vind? Ik heb heel veel moeite met mijn neus. En jij vindt volgens mij mijn neus een van de mooiste features. Dat vind ik zo raar. Of je hebt een neus die niet bij je gezicht past. Ja. Of wel. Nee, bij jou past het precies goed bij je gezicht. Nou, bij jou vind ik hem wel echt mooi. Ja, jij zegt dat ook soms. Ja. Maar zo zie je maar. Mensen kijken altijd anders naar jou dan dat je naar jezelf kijkt. Dat is het eigenlijk. Wat heeft die strijd om schoonheid me dan opgeleverd? Alle tijd die ik in mijn uiterlijk heb gestoken, de zorgen en frustraties, het geld, de energie en de pijn zelfs, was het dat nou allemaal waard? Toen ik jong was, had ik een ideaal plaatje in mijn hoofd, ook van de perfecte partner. En dat contact te zoeken, maar dat was eigenlijk bijna niet meer mogelijk op dat punt. Deinsde jij niet zelf een beetje terug? Niemand is toch perfect, maar wat is perfect? Is nou eenmaal zo, in relaties heb je gewoon dingen die, de struggles die ook vaker terugkomen, want dat is vooral mijn frustratie.